Dit is de Shabir Show met Shabir Borani. Yo, dames en heren, dit is mijn kantoor. En tevens huiskamer, woonkamer en kantoor. Kijk hoe professioneel het eruit ziet. Alpha X, gamingstoel, mooie HP laptop. Vandaag ben ik uitgenodigd bij familie voor weer een barbecue. Vorige week zaterdag was het ook in Rotterdam. Vandaag weer. Maar het wordt mooi weer vandaag. Vandaag gaan we in Kralingse Bos samenkomen. Gezellig barbecue, lekker genieten. Maar tevens ga ik deze badminton set meenemen. Kijk hoe handig. Het bevat een net. Vier van die badminton dingetjes, zeg maar. Waarmee je kan slaan. Veel van die balletjes of van die dingetjes waarop je kan slaan. Dus dit ga ik meenemen. Een handige tas. Hartstikke leuk. Gaan we vandaag lekker sportief badmintonnen daar in het bos. Ik heb er zin in. I'm so excited. Yes! Station Hillegom, dames en heren. Prachtig weertje vandaag. Het huis is bijna af. Stijgers moeten nog weggehaald worden. Het is station Hillegom. Ik wacht op de trein richting Leiden. En dan pak ik de trein naar Rotterdam. Vandaag ga ik dus naar Kralingse Bos. Lekker barbecue met familie. En uiteraard badminton spelen. Dit is een hele complete set. Hè. Het bevat gewoon alles wat je nodig hebt. Voor maximaal 4 personen. 4 rackets, 3 ballen, 1 speelnet, 4 speelkoorden, net als een schoen net bouwt. Kun je een wedstrijd met alles op en eraan kun je bouwen. Handig. 4 grondverankeringen en 2 telescopische netmasten. Checken hier. Gezellig. Vandaag ben ik mijn eigen kapper geweest. Mijn baard heb ik een beetje getrimd, een beetje bijgeknipt. Zie er nog netter uit. Knapper. Maar ik ben echt trots op deze badminton set. Ik had het dus een tijdje terug gekocht en vandaag kan ik er gebruik van maken. Precies goed weer in het bos daar. Kijk, het bevat gewoon alles wat je nodig hebt. Super handig. Team spirit. Team sport. Lekker bewegen. Wat wil je nog meer? This is life. This is the idea of life. En hij zei echt zo heel simpel. Dan krijg je gewoon meer vakantiedagen. Dan is het gewoon van, oh, je mag elke maand of zo vrijnemen. Gewoon zeg maar als je nu eerder bent. Ja, mensen, ik heb een beetje trek gekregen. Ik ga even lunchen hier. Lekker een broodje nemen. Bij Laplace. Gezellig. Alhamdulillah, ik heb hier bij Julia een lekkere pasta maaltijd genomen. Met tonijn en kaas en spinazie, dat soort dingen. Dus ik ben benieuwd. Is lekker. Verwelkomd in Rotterdam. Je ziet gelijk een hele mooie moskee. Volgens mij is het een Turkse. Het is niet Assalam, het is een andere. We zijn bijna bij het station van Rotterdam. We gaan direct naar Kauwdam.
35 voor. Deze trein gaat verder door. Ja, dames en heren, we zijn gearriveerd in de mooie, drukke, gezellige, multiculturele stad Rotterdam. Daar verderop heb je vaak Afghaanse taxichauffeurs die aan het wachten zijn op klanten, op passagiers. Ik wacht hier op de tram richting Kralingse Bos. Ja, mooie stationshal. Lekker weertje vandaag. Ik heb mijn badminton set bij me, drinken bij me, limoendrink van Spa. Dus wat wil je nog meer? Mijn dag kan niet meer stuk. Kijk, goede RET trams hier. Je hebt ook metro underground. Gezellig hoor, zonnetje schijnt. Zo'n grote stad is toch wel anders dan zo'n klein dorp waar ik vandaan kom. Hier is veel verkeer, veel mensen. Verroezemoes. Het is echt een metropool, zeg maar, zoals New York. Dus zometeen ga ik tram 7 nemen richting. Woudestein of zo. In Woudestein. En dan ga ik uitstappen bij Kralingse Bos. Deze gaat naar Kleiweg. Ik ga hem naar 7 nemen. Die zonlicht is echt veel. Heerlijk. Vitamine D opwaarderen. Dat is zo'n ouderwetse tram. Voor feestje of zo. Kun je inhuren. Grappig. Klassieke tram. Dit hadden ze een eeuw geleden of zo, 50 jaar geleden. Voor verloving en zo. Classic. Ik zit in tram 7 richting Woudestein. In het prachtige Rotterdam. Nice. Netjes met mondkapje. We houden ons aan de regels. Netjes ingecheckt ook. Zo hoort het. Goeie voorbeeld. Kijk hoe prachtig Rotterdam is, dames en heren. Mensen zijn lekker aan het varen. Zoals in Amsterdam. Kijk, mooie wateren. Prachtig. Dit is de Kralingse Plas volgens mij. En de Kralingse Bos heb je daar zo. Daar ga ik nu heen. Dit is de beach house hier. En dit zijn de parkeerplekken. Voordeel van het komen met openbaar vervoer is dat je geen zorgen hoeft te maken over het vinden van een geschikte parkeerplek. Maar kijk hoe groot het hier is. Genoeg ruimte om te barbecuen met familie. Gezellig, je kan zelfs zwemmen daar volgens mij. Water is schoon genoeg. Wauw. Het is de eerste keer dat ik hier ben. Hè. Er zijn ook moslims, zo te zien, met hijab, moslima's. Nu moet ik mijn eigen familie nog te zien te vinden. Ze zouden om 3 uur ongeveer hier zijn. Maar veel groen. Ik ruik al de kebab. Hoge bomen. Eerste keer dat ik hier ben en ik ben aangenaam verrast. Het is mooier en groter dan dat ik dacht. Kijk dan zo, pictoresk. Alsof het een vakantieoord is. Hè? Alsof je gewoon in het buitenland bent. Als Nederland zo mooi is, dan heb je het niet nodig om naar het buitenland te gaan op vakantie. Ja. Wauw. Genieten, geblazen. Zij zwemmen gewoon in het water. Het is wel een beetje koud, maar. Gelukkig schijnt de zon. Kijk dan hoe mooi en groot het hier is. Heel anders dan Como meer van ons dorp in Amsterdam. Dit is echt 100 keer groter dan dat. Echt mooi. Ik ben blij dat ik hier ben. Je ziet daar gewoon bootjes varen, glijbaan. Ik kan op die brugje lopen straks. Ga ik doen. Ik kan zwemmen. Speeltuin. Alles erop en eraan. Bomen. Echt een prachtige omgeving. Dan kun je mooie vlogs opnemen. Ja. Je hebt zelfs een wachttoren daar. De koele briesje ook. Fris. Ga even in je wachttoren zitten op de bank. Totdat mijn familie.
Spanje komt, degenen die mij uitgenodigd hebben. Of ze zijn er al ergens, om te even connecten zo. Ik vind ze wel, het is niet zo heel erg groot, maar hier heb je echt een mooi uitzicht. Je kan op kabelbaan daar, zo zie ik. Goede speeltuin, plas, water, bos. Je hebt hier alles. Zoals die hond is blij. Hand sanitizer. Wat wil je doen? Ik gericht. Chop, dan college. Die wacht. Kijk, lekker Afghaanse kebab hier. We hebben gebadminton. Kijk, eigen net. Palen in de grond gedaan. Hartstikke handig. Mooie rustige plekje hier. Hij, mashallah. Het is nu in de namiddag. Nou mensen, ik heb geweldig genoten. Het was een hartstikke leuke dag. Lekker gegeten. Verschillende soorten vlees. Gebarbecued met familie. Gebadmintund. En gewoon gekletst. Het was leuk hier in Amsterdam. Deze bos en plas omgeving. Het was prachtig om waar te nemen. Ik heb ervan genoten. Het is zeker vatbaar voor herhaling. Kijk dan, wat een uitzicht. Rustgevend en mooi. Natuurlijk. Ik ben hier in Rotterdam, Krooswijk, vlakbij dat park. Kijk wat een wijze citaat hier op de muur van een flat van bewonersinitiatief Woonstad Rotterdam staat. Je krijgt nooit een betere toekomst als je steeds aan gisteren blijft denken. Zo is dat. Dat klopt helemaal. Krooswijk, multiculturele wijk. Bijna. Mooi hoor. Die prachtige zonsondergang daar. Wauw. Kijk. Daar dan. De scholen zijn weer begonnen en kijk eens aan, die jongen had gelijk. Gisteren was de kermis in Noordwijk en komende week komt het in mijn dorp, hier bij de Brink, bij onze lokale voetbalvereniging daar verderop. Dit is de parkeerplek daarvoor, VVSB. Het is hartstikke leuk, ik heb er zin in. Ik hoop dat er ook botsautootjes bij zijn. Dat wordt helemaal mooi. Mensen hadden echt een jaar lang kermis gemist. Het behoort tot Nederlandse cultuur, snap je? Dus, Hey, goed, goed. Lekker vloggen! Jongeren van het dorp. Gevaarlijk. Hij deed Hitler teken. Zo erg. Dus ja, dat is ook goed voor bedrijfsleven, voor kermisexploitanten, dat ze weer een dingetje kunnen doen. Net als de circus en zo, snap je? Het circus. Piccadilly. Dit is de Shabir Show, met Shabir Burhani.